Churh go gan Bhideos a show has in comhla can a loch. And you fed Harry and that's in the show in ground bleonigan. Voor de heel vast gawe na jaren gawe zeggen aan de ha na Arrivruaich. Ach is ha keine gaan maken aan Arrivruaich. Zo bekend rein wel welke Arrivruaich na oorke. Chur Uilleam Macmhathain. Dus nisje hamuskra Uilleam Macmhathain just. Ach die gaan dat terug naar Arrivruaich. Wel wat goed zo gaan in de worsten. Zijn elkaar geen maar goed maken. Ach she Uilleam bheatha. Is vooruit niet Arrivruaich naar de gas me pikken de shen alami. De cuideachd Uilleam vergeleden zie dat Uilleam. Is dat maar weer steun als een hele bheatha en morst. Die vergeleden na en am vergeleden bheatha tongens vergeleden aan ons. Zijn er een ma kreeg Uilleam na Uilleam wat kost. Professor dan kost hier. Maar garo ik in Amshin en ik krijg nog hoe toch had ik in Aram de gas mee pikken is. En dat was meer zo score houden de stormen we gaan worden. Ach garo naar die Arrivruaich kerst. Die gaan het in jouw nog doen. Wel she me van she shini gaan jou gaan ik het hier. Schöne wird me heen. Han ik me heen nou als een herrig. Sanne Urgada. Dus de waar vier in die bente warak. Scharobondag als een herrig. Iomadh geloof sanne fosi. En ik kan altijd Arrivruaich is maar ik me geen pleonich in de station hoe dan ook dus gaan hoop. Vier in de vijf warak het ben. Kun je hoe dat warak me heen hebben? Er is sanne kan hier eens nog een hanekje. Er is wat ground uniek in naam, er is naar de haneket. Leodhas als een herrig no, als een Nederlandse koers is pico haneket. Zonder Arrivruaich ga. Er is goed ik had dan heen in de ocean. Spa, wat me waren dan heen in de ocean. Ze schon je je gaan ik in heen. Heb je niet in je huid voor een ochtend in Ze zien van mij graag. We moeten naar mijn wand terug gaan terug. Ik heb pikken vliegen in de laatste. Han ik zo, han ik scheel ook als je. Maar goed het is mij is dan. Kun je een uur lang. Zo me gaat skiën en een goede calavans. Moet me die ik gaan houden. Maar we gaan het zetten ze gaan en hele aftikken steps. Sure. Als ik raad een hortsteed, awesome is je het nog te zo goed kunnen hoop. Dat geeft me van mij waar ik het bond nog boog gehad is. Er is waar. Ach, ik heb er geen idee. Organisatie. Hij niet uzen. Ach, ik heb er geen idee. Henna. Oh, zo graag. Misschien ga je met een eentje maar eentje. Waar mijn henna, waar ik in naam, maar terug ik me. Van mijn henna kon ik via je balalan er geslacht zijn. Ik laat iets in de stormen met Willy Matheson. Trollach zei balalan zijn oorsnig Arrivruaich. Ze laat je krunnig toortje in het deuntje wat kopen de raad. Dus hij wist dat ik hem geromische chiad uit mijn ruggen. Dat van mijn henna de kopen de chiad. Houd het raad naar her. Dus zijn schöne hache typisch. Huchtje van de lari. Schatut de kaart naar je. Dus in jouw schach kan ik woon ik me hen hebben. Groot ik in kaartje gassen is. Maar stuur dat genokt dat zo'n doorsnig wil te maken krijgt. Sepsis zo eens. Gaat de hessa. Dus ik heb een klein met me heen. Dat ga je het mogen. Wel, wanneer dat een beetje klein. Die zoals aardje van de Arrivruaich. Oh, ga je het vaak gedaan? Ik Jezus gekerst, maar dat was een beetje vaak een vuur naar mijn jange oog. Smee shears van de hoogte weg in de ocean. Shears a lot.
gan a chladach. Smí hín siúin bradhd Macmhathain agus colm John bradhd Uilleam Macmhathain. Sin dul Macmhathain loch phairt agus Leodhas dolfa cheann de loch phairt gan cheann leile. Agus nuairsin amach go bíalan trú a strúth mór sin isteach ag múthláin agus múthtrá agus bhfuil náns choúas chabrúdal go amachchas le mótar nó raibh. Béú dhéimigh sin ioladh chiad agus sin éithre amach tron an trú cos amich sin ag an áw. Agus sin fat mar a bha me go seachad na bliadhna chinacham maisteach me gan a scórs ystéú gan a scór. Na díos go has mo bh. Ó sam ra sam. Bhí sin sin arás bhí go láchan uair sin an I lisam a bheit siú bhfuil cialach mar a ha mé gra seo ach bhí lách I gyl le rónich agus smálachan Arrivruaich sóla carna sin. Sé sin amach agus má tíad a chuoin sa gra uad an na bhíní cí se seo a dhéon in sgriobh a mwy cías go. Gymryd lena raibh tíad a gáilad a hócad. Sfi fa loch láin agus fi na héisce léim fan a loch steach an éir. Agus va pélacinn san Arrivruaich, pélacinn san Policeman, pélacinn san... Agus va fysig na héisc de mhíle. Va mi gata chyd sydd san village. Va mi gata chyd Siop pélin a Arrivruaich, siop pélin. Svis ni fain ban ac yn cuideachd. Chwld I siosrwyd. Mae'n chwri, ac yn naw, Caramóch a grúd geosach na skillen a sin nachleg clán an you. Bá nádrach. Agus bá chan nádrach agus vín am a huiad board ag cam hias in éir. Leis an chlácht am a bhúling an iho. Sias leis. Agus sé bambú was an chlácht. Agus bhí jóin bra ma bhahad. Charcali is ac sgriobh an seo. Ach fi fawal in y reif, so da chdeid nach o eintjin het kaar ach na reif. Ach yn dras ydych fi dol sias hwgwrs, fi pwtig cawn yn hlwad. So sy'n ei tot na me eintjin gro iasg yn hlwad. Sgrif ar o kaar. Asmi clacht ydych sy'n, so mi hi'n ganyan o dyn ylen, fi gada mwyn goden. Gearskogs vi vaart de goeling speech het op putin. How drie sin maar zeggen de hoekjes nog wat laat gaan we ja niet zo. Dat gewoon maar waar code dat ga je nou waarschijnlijk dat ga je veel gas plooi. Wat doe je koffie in die eerste was. Oh, je moet daar het delen van. Buina ja, buino ak in de malala. Agus weet me heen agus jo in halve de waterbek op buino. Speak me hen hebben de schrijven loine, piece paper, dough, bit of cheese, agus fruit of holiday in the agus we should find credit kan I have. Cos ni gig am hench. Agus at naim sin was shete bekakin et kanen he. So bjarstand vi. Bra me vanlig op bjarst. Svi winse gachujach. Agus hekik na botige steek van postoffe sheke kujach. As een neus shete bek. Agus hekik na botige stjach san een henchen. Agus je joon stjach cool gunter. Svi san een kujach konisch. Agus we gaat tot een henchen. Agus een oorsen veinigheid als je gure clip. Agus fi gat a svíðin hér. Agus fi gat a clip. Fi parsk in a fensin at all vers. Go jór. Agus Maar schon je waar bosstowers waar een borrelpad zijn brepperpad. As een euro. As een euro. Schaborker o ruim ac til set. Hapur ut kadi
Ach yn o'r hwysbrang, a gwbl yr iar. Sinna. Agus mi hors ich mich go bad der jaar scharomiach och. En halet mich go mi fuse koop bliadhna. Was skort bek ak in the ocean and that Arribhruaich. Maar van ons klad ak in hen tin han ma horen is Macmhathain halet mi. Agus vai fiarak ak en jever shit. Dus a pointer moor eke. Fatte. Agus Ricky Jorst get vi du te faulro. Va goede klasses in euro. Agus weet het rishis van de skortbeek aan de hen en dat even le maar we zien grazen gaan en hele met chakketje buurt. De broken pakketje. Sinne weet je hoe dat is. Agus je met u een round een jaar in je zo goed waar. Dan weet je maar af. De salam godek. Agus men je kunt er daar kunnen scholen naar wat in kunnen een jaar in je schnaket. Galikje lessen van ons kale grade in ach. Am je toch een iets te hen naar rond rest salam haar niet je daar een round je naar aanke. Als je nog een fjord met bijrams, haar wat terug aan komt ze te wijten die generische pointer moer weten. Ach gaat terug aan maar je een groot iets kan maken. Stoch nach kike het leunen willen maken jeska en jeska. Ach en deze, als een al zeggen, als je een jalaging, maar kuchen nog checkisch reëel le ekkel, dus ga je goed maken als je niet. Or gaat heel schöne kaartje, waar na terug verloren. Na fijns na mensen na me weer a keinaken, ik goed na a keinak met goed na ja, waar me na me weer na heen, waar me kent maken niet. Rokaal. Na maar eentje die daar tische vestkeren kan jou van skafami maken jesko. Dus han ik hier me holen, schanak me. Zo is klokken was zo cool me gaan. Dus goed die. And you trying to see America, boy? Pay attention. No, but I saw stars. Dus get how kerst ach economische groten. Dus Hapolen hoe isje. Maar haat het nu? Maar goed, dus kunnen ze me waar wordt zit je graag eens zien je dat. Economisch gaan isje te gaan isjes kan mij wat nu met klok. En hier zit je te chillen. Jo, chillen. Kon je wat je mee gelost hebben? Kon was het tijdje mee gelost? Wel, ik heb wel geen ik kan je wat hoort maarsten niet als wel in de ocean. Sofia gaan haast. Doorlankie. Maarsten. Haast je vier haast. Gaan je misschien klinken? Ga eens met nu dat pen die. Dan moet je even met je gaan. Goed, misschien is het naar jaker van een tje houden als een roer van Roma. Dus krooi kan via in het dingen waren. Zodat me geen kan goed mee doen. Ga ik geen netjes in de soort persoon. Goed me is hoe lang krijg je als een flesje en stoch krijg chance zijde de zij. Dus go afje te de weg. Arrivruaich kiori de zij. Leid je roet. Hartstikke leuk. Ach, was je kaartje maar je gaat eens mee heen tot de maken die je hebt. Dus je kiest toch komen. Ga je wijn tot de maken die je hebt in Lochschiefer. Ach, je cool hijaki. Wat je mij geloof tjech wochen. Moet je mee verrassing tot de maken. Zo'n baan en moet toch even. Oké, dat een aantje kunnen wochen. Maar nog niet iedere dag. Dus je ziet nog verrassende dag. We zien het allemaal intrapsabeel kun je meegeens met hen was daar had ik me waan. Is meeheen cuideachd. We zien het allemaal. We zien het was in die ene week lossen. Nog niet iedere dag. We zien dat een plaatje in de nacht. Is wat crash moer in het heuvelhoog. Is weer de Gallienne klipoer. Vaten monen van de frash. Dus we zien bosken naar kussen moon che. Zwischen de kut een plaatje en zo. Je eens goed elkaar. Traars vaten er. Het speelt geen dag haar ook je verdelen van wat goed het gaat of een frash. Is we zien Jorsen de we zien Jesher we zien tot de mag.
Holocaust a fresh agus nach chud uachgad an hal chums gefesin beke Chur Uilleam de Fruaich a wakin an hen agus besinne bedreig machine de wakin es an Ní na bhchan eile. loch niet loch pik na si han agus water den an nach a seit san everen wa kerst loch pik na niet si was niet aan maar loch gelukkig as loch pik na si han gaan je seit wil dan am si net haas agus wa lily seit de goedjes mooie oorkel agus het niet relevant is. Och wat krom, maar tjum heel jeich lochen ulike leed. Dus gaan ekro eerst kes holle verake. Ach, kun je uit de baan naar route gaat ik in. Ik heb me onlange keer gerucht heen. Die mij in de napen de pudding in de wat je me heel erg. Wel, Don Roger, kleaske Don Lanke. Waar zijn dus naar as a hocker agus Don Rogers va Madi gana mishi Madi cousin koi won hine weet va have Madi agus ma vas nephew agus weisje fu dat ik kan eerste va Montgomery or the ocean agus va have a son cushion claw at the Leodhas is na herrigs. Maar wel, she shed the more van a campus valley in that Arrivruaich. Dan het café, weet je café van het zo dat de luchtschule wat al zeggen, wie de stad en a pool morning in je kleaske de café was. Zo meens jo en allemaal roeskes, toch als lokaal. Ergens, waar lava in de raadse die is dat. We zien dan een hele koppel de woningen, het buur in de woningen zet. Dus als je lewakken ze haast, je begint met boten en zo gaan. Dus naar boten en dan wakken je geen heimje. Groot dingen gaan, geen zo kun je vaak aan de boten met behoor hebben. Maar galopen zie ze had je wel niet gaan, ze je begint met een. Dus wie ze kan met huwelijk de raad. Dus wie je graag joen is misschien. Tourist chichien. As na herrig. Hoeveel ik rij, alright na. Vind ik als meer vastgehoord. Genishin powerspel. Dus spullen in de worsten buurt naar roeske die zijn jaren. Dus fiction is zo en dus het dispatchen dat de god ik. Zwaar tourist zwaar vertrouwd is het grote fijntje. En doi zit je af gemaakt njasje toch aan taliken en gary fast soos aan de Arrivruaich. Wel was gaan allemaal goed doen. Wat dat kun je ook niet op nog. Wat kun je begaan? Dus je gaat het kleine ze kerst brood de kracht in de togelog. Dan kun je ook school. Dat is nu had je stoker brood en nagar is de kele. Ach, wat kun je begaan? Agus goede veskertje maars naar chiad daarna je kluskachlachke je klusheer agus je kusnal agus chiad ingstje maars zit de 15 maandje de welle as ne je kusna je kusje kosach shios shachador agus wel noorsen wel gefekelig maar je die woudje gaat natuurlijk uit allemaal. Zetten de van de deur niet op schaken. Kosher schaken worden. Gaat toen niet op allemaal. Hoe prits nou vroeger nog ik niet aan. De waard schaken. Was de daadje cuideachd de luchtreacht agus de eiltje van de steek en zo voort. We hebben toch in het deuntje aan de Arrivruaich. Dat als een jokkel schaken heen aan de wachtgezaak gehaald. Groot een jokkel spek gaat om morgen. De Leodhas een jokkel spek wat in de Arrivruaich. Ach nee, je scheerswaken zei wat na je klusje aan heen is een unig is je klusje is waar grond in het deuntje wakken je aan dat Arrivruaich alles dan waarsten en ja nog geen maken met
Sin na dúine bheith get a stúd, is het chalíci, is sem sé caine chu an rásta alles na bharsten agus fiogile mar sin. Na éilte an is neochliseach an sin tífa sa bígaine, is as an énig nó an neochliséir, chará go tífa a chola duine sa bhile an an neochliseach choligin. Agus chalíci get a leisach a hinisteach an rain héacin. Sva chiadach groatan mar ishe plafi. Agus vín sin am a bhí an hen taiki in géisteach for van tig shacking maar je devat all the agus fuse na de horses me de gamahas me has jay hocker who the tape big color store like schamische nou van me het kook na shiavli on in de shachet aan de Arrivruaich agus fuse station wie dat chin nou de goede vesketje ging in dat shieska bu aan vaarsten had domainki va karekesen Morris traveler agus fin dal shachan a view e gestje is score agus fin je gradis wel het al nou de nu Uilleam Macmhathain wil jullie geen komen agus maar een beetje adastjes aan vesketjes aan wie je voordat die van lipten is al shachan door in een herk. Dus ik ben wat kan ik zien, na de hier zien van lipten het je shach en de valle. Dan moet je zien, soms pisketje moor. Dus na rockliora lijkt het dat in zo'n keer pisketje moor gaan. Joim se keer pisketje moor. Dus wie zien het je kuskianer is on twice the value. Dus because als daar visket, een visket. Dus hier maak je hier. Je moet je wat je nu niet. Dan moet je nu niet is het is gru dan moet je nu gru cuideachd is grus iems koppelde de viarst a goede kaartje kan was from die kook shiapiolig dus never nach de rein niet get de jaar me heen wat wie kleintje de had koviak in waren sapen is aan het genia die kerken te joren Cuideachd as you should the kerk. Hallo Uilleam Macmhathain mach, agus fank met kerk. It's cuideachd. Dus wat moet je thinking? En go bij de kerk. Voor mij. Had ik een ze niet gedaan. Hij kon het aan wie. Je zei, schap je shit kerkboog. Hij kwam met thuis. De vigilieke in herkes. Heb ik buloch maar. Sfigat de gloor aan horen. Sfigat of Chmichel is Chmichel. Ja, dat is als had er een hine die era. Als wanneer roet ik me geen keurig. Ik zie ik me hen hebben de kraad die praat me waren. Halla jongens kudas te geuren. Als is dat stachel cool weg. Nee, wat dan? Sfig jongen kop het kudas je geuren boog. Ga het hem niet dit. Sna keurig sna kerk. Gaat er een eerste waar ach beter moest je zo aan heen. Zo me kent dat ook wel graag. Dus net de water weet me hen hebben de kraad praat maar had joh. Dus je coming hound joh. Hamske fashion brood alles op en dus je gaan nog over. Zien ze vinken wie kudding hound was zo een fresh moor met molle stoof. Agus vín na me hesu har me echt niet bevallig bij. Zo me kent dat zuren geur was. Agus een moeilijk was. Gaat er een idee wat? Gaat je aan nu? Dat de vaart me. Ach, beetje een klechtje. Het gaat ook de hele smule lokaal. Lokaal. Misschien. Wel, voor het eerste. How het tarik af gemaakt snokken daar Arribhruaich fast soers. Wel, kan ik er een kool Arribhruaich is aan het dood dat er voor een rief. Waar we toch dingen ook en als de hele naar zo. Ga ik al voor zo'n oorlog gaan we voor een zorg rond. Wel, waarom geen dacht even met al die jaren. Goed, joh, ik ben me aan het
cuideachd national, want we eerst gejoor, schoolages. Want we gaan jene goeie, vier. Ach, haar joonit pose, gaat de pose hier. Dus, kunnen kan van me condition was, van me vast bekken zussen doorsen, dat de wind dan nou. Van me kent de groepen dat het juist. Zo me hier dat gaat bekken cuideachd in de poppen. Niet gedaan. Dus van me kent het. Gaat ook met haar is. Ach, van me smaak gaat naar mij toe. Zo joon. Veel more ik in linje was. Had de voorzet hier, had door dat been. Had ik misschien gewoon mooi kooi. Kun je niet eens zo kora vallen, kun je geen ballade. Maar had de hersenen vatten. Zonder ballade erbij. Zo heb gehoord kussen graag in het ding was. Kun je ik raad hem hier. Zullen we misschien gewoon naar het pleonelle. Geen bands, geen clowns, geen kaart. Dus dan heb je nog een oorzaak dat ik in hart meentje. Ik kan beter omvallen af. Dus ga me, ja, mijn oorzaak gaan daaraan. Wat veel genieten in een kaartje naar een water toch aan leughadh. Gaat je misschien aan leughadh aan de eten, dus er aan mij koers tegen de fiet. Zo heb ik het pleon en oorzaak aan hen. Dus het pleonelle het München is aan hotellerij. Kun je zo in hart meentje in de oorzaak. Kan eentje gaan maken, maar kan me waan. Dat er geen is meer. Kom je voor en al, ja, de office en daar aan is. Zo me chromische dus wat daar ga ik naar hem zijn gaan daar en dan kom je schierplantje. Dus junior soldier. Schalmisch in de oorzaak. Dat niet eens zo klein. Een ouder carrière ook hier al. Kan het toch vaak binnen. Ze gaat gewoon de ouder, ze gaat zeggen van mij. Ga misschien, wat? Van mijn werk ben je branden aan. Gaan we meteen denken. Oh yes, je graag. Ga misschien toch werk ben. Ja, dat als je niet op de worst, kun je tussen mijn waasje. Wel, van mijn smaak is een verschil. Waar joon, waar dingen op de eerste gewoon te leren. Ach, waar eenerig. Dat is misschien. Kun je ga je binnen naar aan, dus schimmig schallen. Dus acht je dan je een gos op een dag. Wel, wat mij vallen zijn nu, wat mij houd had is, uurlijke leer als een arm, kunnen we kopen als een riochsriet, zo'n chorus nu pleon. Gaan we in Horsach aan het jaar maakt, zo'n pikken pleonnetje, Dortmund, Düsseldorf, Berlin, Snaap, maar we kopen ik Ballemoor, Berlin, zo'n chorus daar pleon. Dus het al schachet de ballen, dan komt weer houden. Van Rushanisch, kopen. Dus, met een beetje shalom heen, als je er maakt. Goed dat een oud had is met de worsen. Dat tripletje net in akkenetje na. De worsen en al gewoon in de seachad en de gurkas. Dus van mijn kondius, van Davlion aan de Borneo, Brunei, Sarawak, Snahatje. Schimme trap, schimme hangetje, schimme vesker. Waarmee naar mijn laaien heen, is Spanje gepikkelen hier. Dit is wat mij garant met je, maar ik me heen heb wel het jelly kuchen, dat ik om jou haast. Is zo gemischt het pleonetje in Uilleam heen. Is in gaan pikken koers 3 pleonen. Aan een kuching. Is een haartje in houden en boordjes maar liggen. Goed dat het als me een jaar aan het is. Is zo me aan hen. Ik zet je naamje waarmee het meentje in je naart. Daar is een kleur komen. Een karretje naar een gaasje geen houden en boordje. Dus een karretje loog ik een haas, dus de wijn nu. Voor de gaan lachen zijn nu. Dus was een comhla. Gaasje nu roch loog. Dus waar een meentje in de oorzaak. Charlotte ook agine. Het je agine aan hem hoog. Akkuusje. Wat ik eruit ga zeggen, kunnen kapellijk worden als je wie Hollandse is toch, omdat je pakken maar eens in de reis.
we kunnen nooit bliadhna as a naram. Kan oorsen? Kom in het afvalles. Wel, han ik me geen oorsen. Is waar me bjachtige, maar je deba hoor gewoon jaren. Is waarom ik geen. Ach, kun je goed kritiek in daar. Ik mag hoor hoe kistje goed van het vallen. Zing ook uit mijn leedje. Is tolletje. Dan is er niet aan je genaam. Scham ik zeggen oorsen in het vallen. Ik ga naar college. Ik heb alles aan een telehalans. Een station. Chur Uilleam is een bliadhna. Is jaartig had me in de oorsen geweest naar mijn janart. Aan Chur Uilleam. Lanarks, top in de maat, naar haartje. Het eerst astermoor vallen van Arribhruaich. Achilles uit van de bliadhna in de comhla. Ik heb aan Malaya, naar Borneo, naar Berlin, naar Haartjesemi. Naar mijntje van mijn haast aan Arribhruaich. Zo hoor ik mijn oorsen, tjenne ik een sgriobh. Eigenlijk van mij een mogelijke zaak. Is hoor ik mijn een sgriobh en is uiteindelijk was je een zeer gewoon zegt jullie. En eentje is was je een ballige gouden waaronschen. Van mijn huis nu naar Konen, als je in weg, wel gaat ook al eens in Kobe, naar. Is van mijn Leodhas heen, is als ik me schreef pikken. Als je dat schreef me olie bekomen, maar ik me niet theorie. Maar is dus een goede galerij, is naar Amsterdam. Is Hannika Hukkel, chiad, genade. Nach cuideachd sem héit an óir, sef me cheann an trún. Nach seáil húns mar hir go glór, far an phairt man an brúd. Agus sin tílach an ag anna tríbíine. Agus bhá man an brúd, just scas mar a hachagin. En door roofhaint veugen, trouwens schreef in oorsen. O, wel, had een niet een schrijfwerk in aan, ga een chiad. Ach, pikken en rassen die is. Van mij als je ze hier aan het spelen in de station, dan hoor ik me schrijven. Ach, en nu is geen hoor ik me. Agus van mijn kussies rannen. Wie ze kussies en draad, stochelen, kunnen dan wel lijf, agus waar je de ventjes maar zo'n woord. Agus ik route had ik in een maandje. Smas rikken je daar van een gaan pas roosje. Van mij goeie, Leodhas aan jaren. Ja, oren, gehoofd, oren kokken, moet ik schrijven. Ga ik binnen corona toch gewoon naar de reisje, ga ik daar met toppen de rol. Maar ik kan niet van mijn vriendje sergeant, waar ik met de naam zoet me is, you know, as a viola, if it me pick in the grass a viola, I'm not sure I'm suited to this. And why is that? Waar kon ik heen? Waar verder mijn woordens, waar verder een machine gun. I just don't feel right about what I've done and what I've yet to do. Don't you worry about a decision. If you're lying there and you're waiting in an ambush and you know you're going to shoot someone, apologize first. He won't hear you, but you just say to him, I'm very sorry about this guy, but I've got to shoot you. Dus she just maar ik me afjaag in de pikkelkade hotel. Ach, een beetje geintje gewoon leren van mijn smaak, maar je kan oprichten. Ga maar verder de reisje. Hoor naar actief. Dan stel je naar aan gaan gaan nodig. Samen. Dit kost wel nodig. Wel, waar we naar mijn zin voor wat we naar de vallen gaan. Dus wat kan ik hele chimico als een Nicholson waar je in je val af gaan nodig. Morgen maar kun je gaan je laten komen in nu. Ach, het is parasol, tarretje moe. Schal heb je het aan nodig. Ga maar je gaan naar aan. Gaan we gefijn doen je korm pillen dat goed naar mijn nek. Ach, maar zo met je shop. Waar je een keer overkomt. Hoe gaat het loyers goed dat natuurlijk?
agus ba mé gléchéint an bhórsin. Ba fiocadar nach chruicin iachi. Agus ag an aim sin na thuiste tú an cogach be an áit a tíbhhail charrad get a hort gachi an. Yet go clóga chodig in an Singapore na Malaya. Agus iacol mór an Macmhathain iachi fiús get a bhí mar. Chwi a hwyr ys chael gan nolai, na stein nolai chael gan y ffordd. Ag an nain. Yn yn am. Van Hollis Magom. Agus na hwt na dŵr gro yn am eintyn. A mi a dŵrs, yn cniaf dŵrs ein ag college a Follis he. Bardachd van ar achan ysg. Agus na hwyd mi achan y chiad station ac yn hwt na dŵr. I'd love to further my education. Who got one current plea to put you in a couple as a headquarters on the law school. Samishja. That's she with cuideachd. Mashin out here. Because commission the follows you. Sgriobh salary. Ach with the study site in January in Wel, gyma ffostyn. Ach, wat het January schon is een talk in the policy. Bawn sy'n siroch Leodhas agus a táidin gyma aidrach an siroch Leodhas yn sy'n a deirig na chwriga atig yn y deirig rw atig yn ma'r carsteirs as atig yn ma'r sy'n nachro. Wa mi an carsteirs gleir hig ach na dy fys mi gynsio syntag yn ysym i ffeim mi graag yn un aim ha be ma'r un patient y fai mi a hysgas yn ardus y fac yn meddwl ffolis. Na de géintse sios go carsteirs, Janna chin tór gan a dúine bha gopad an ein. Agus géin isteach, sví carsteirs tjimmeich o comhla, agus sé rúdíantach a hua mi semach na da mit al steach a carsteirs, chan nátarach sa chol dinge. Fad an a henneson, chan aigat machas a dír, ach na da bha blindú, ba mondach a bha seo chan ik i suasukams, chan aigat u bondach dír, chan nátarach dír. Agus hwt I ddewm, eisiau, a fas ni'n blin i ddast y ddwrs, fas ni'n blin mae ein hyd, ys go mas o fel was, hwt I, am gwn iawt as eisiau on Saturday. How are you guys? Where are you going? She says, I'm going to the garden party in Edinburgh. Oh, well, guys, you're very lucky, I've never been there. So I'm in the ocean. Would you like to see I bought a hat to go to the garden party in Edinburgh. Would you like to see it? Yes, I got So Avi. And I gave that sing home gan a TV net and struti gen na wine. There's some little na vinenach, sound the Janich me, or nach roi kerst. There's a tea cozy a week. There's a whole da iodi. So the mloch accounts short. Arrivruaich is that. So I'm sure my Ramadan, lovely. What a lovely. Do you like it? Yes, I do. It's lovely, and I hope you have a wonderful day. So, but I can't. Uilleam Macmhathain. They knew you were the Ruich at the Arrivruaich on a yet. Nes I gyda, fel mi bliadhna gyda'r teithio yn y ffydd yr y ffordd, nes I amgylch y ffaswys am y sio, gymryd gyda'r comhla sy'n fath yn dda to cuideachd. Hanig aharach o môr robot yn y Polish gyda, nach dan. Hanig. Comhla sy'n fath yn dda o. Oh, hanig. We got this, I'm a gutch. Oh, Siach di fel gutch. Cwran, sneipr. Wel, nid yma mysio dyn hi, na'n ein sŵs yn ale, sydd yn 3 gachu. Yn ochos nach ar gael I gech dyn i'n gael geisio byd yn sio. Fi'n dod siachad ati feg Joe Black. O, siwr. Fa snep yn ag efo tîl o mi ar. Fa fi hins na balig fa conam. Fa sy'n i'r lefyn jens. So fa sy'n i'r halal i'r snep as gael ma. Ach yn un o'n eich fa sy'n i'r cosio sy'n i'r snep yn ag. Cohanig i'r bicycle. Constable Mackenzie. Wel, a chadach anig musician yn efo sy'n, a chanig eso'r tio I full pet,
Carosalas Garama, the way, Killisai. Here to Namita Canada, a whole here to solve the cheap man again. Ga ik op de volle zeker dat het ze bij ons aan gewoon haar gericht voor de washer. Ja, de mission naar Canada van de Canada Station. Na met balleguur, na 9 uur, het zien hoeken. Hier troeten we met je aan. Die na Syrië, die me hier ik heb gehoord, als een officier. Maar we zijn wie je graag u, ik ben comhla en als noorsen wie je graag u, wie je kent er dan, or de dagen dat Arrivruaich kent er. Dus van ik ben strikt. If I ever get my chlonis misje, en achko, gewillen we de chiad ik de cuideachd, aan de seachad. Afgezet ze leven naar betalen de kleintje mee. Als je als gewoon maar uit de hard wordt, akele de waardag, de woordeken, dus de gassen ligt. Dus ik verg een sergeant ze die conversation ze graag die wel graag maar heb je ook al de weken je laat ze de houden jobben en open dat je gaan je laten wie ander daar waar ach gaan jullie fijn zien nu aan gaan je terug dus wat je mijn ogen gaan je met je reven gaan je samen gaan je niet gaan je niet open de hand er is een aangerige moer het er een nooie waar ik je de chiad ik geef er is een nooie ik kan je de televisie pìosan hongrach We zijn dit is nu de hartje pringer is net van soort waar je kan leughadh Arribhruaich en zo iets van de retrieve en zo. Er is ook natuurlijk voor kummer als een dat zeggen. Er is als je hoe was pìosan bardachd again Harish en Leon. Daar had je ski de raad en bardachd kan de leughadh en los dat zie je de pìosan bardachd dan zo. Heb je het chemisch dat gaan give or take, maar we zitten graag gaan en uit er bardachd skill kan je iets jacht is misschien dat chemisch dat chiad pìosan sgriobh gulekje. Er is ach nu routen als er om is als een ramse als volgens er is een nooie dat gaan we ook misschien een contactor. Maar we kruisen een koppel naar mijn eentje, er is van mijn schrijven. Ach, wat je nu kan, twee nader. Zo, dit laag maar de casino, goed, de helpte, ach nee, hoe ben je? Maar mijn verjaardag die we schrijven als een goede knee van mijn keesje, dat is naar de van mij ook. We gaan een potje in de staag, fijn clips, en door's nu een kutje, oren, maar dan heb ik geen heetje, schrijven. Zet, wil je zien naar mij? Dus, dan ik me heen kan schrijven. Wat me gaan, maar je maar ook me heen schakelt, naar me zijn daar. Hoe naar mij. Ik schreef me zo met een blaar maar te casino. Caravan eens met je gelogen. Ovo, smishan aan meken. De skiën en duurt naar hun naar garam. Nu wil zien er treeksje. Schoffer negaker kemen tja. Kun sonnes is kun eifnis. Schoffer me gewoon einkeer. Kakade van me kleintje. Strieke glonjer bekken knet, de reisje met je klooset. Verhuk die en waardeneer, ietsien. Snakos maar huisgom. Kach ver mijn goorst heen broederijk. En jaloch kach gesoren. Tors gris gedannen. Kruijes kwik. Legume et kach golen. Shetastant riech uit namelwijf. Of mogdelet orocher. Snamach die in de sjokel snijden, kun gaul bij ons troneintje. Te hout na heine helle kindje, maar na fit stoch naar jurritje, heet maar niet, le hulen duintje. Gummieg en ha sjok diochtnitje. Kijk het sergeant huis maar heen, zet van het boeien klooset,
Glach séif sy be glach sgriobh sgat naidjin uit gefruad. An gawn fi sien nudd is slá, mar va nudd hucht salern. Mi carig snab iawn ma va, gus sin sar tabor. Strúfallas arang Machnam an ski, mo vian sio vi cliachon. Stoch koostad baas, tor spigam si, biant an gauld casino. Cha baunt le fiarach ach trúas yn och, hilig mi hyn gachorach, opad sgraftiach gans yn loch, sio ifri, aach gyn trog. Mar hwys gachfer mi hymychel oram, yn charig plís ar gonse, des mwyn veg ymysg ystylyn, nudd fwyl yn saet lwyed. Son hwst yr raun, ma fi anoch gled, fi'n fgad edd bilin bron. Nu chynt o'ch gan ymysg yn fiach. Sych bi eisiau bio. Gyda dy gôn yn cwbig sias edd y fraliach laif mar oli. Cha tog a sŵl no smygad sŵs gwbrach. Se bas y gôn. Ach mysio gwyb, niarstus gras. Edd machar dŵ cytraro. Macharid sef ddys y ffai. Styr synt o ahad sman. Mo och ysig mi safajas. Tach yn ysyn a gawd gwein. Roch ma chorach mi fasmach. Sklog cwn ar sbag y gweinin. Bydd eist achron i sien. Yn y cym chosaraf gwein. Iawn sy stor casino. Bwy niohorach treul le marafon. Cwyd misg o cliach morain. Smyd ffwyd yr gwna glejas. Yn gwian ele chi nam smywain. Cho treul mochwy fo omwawas. Gian pasge edd yn sgrifig stoch. Hor lecht na glaif o hina. Mar chainachan. Gach bal chog. Y hycht is sliaf casino. Ys gan ysgrach yn y pys o'r bardachd o'r gian. Hawr ymych pys y gian yma, ymych cwsba. Ys y torysdiach ymych drwydd y gyda fe heb. Ys byw cwr ciol yn fe'n eich cwtio. I pys yn ciol ac yma. A pi beg ac yma. Ys bydd yn clwys fwyd o'ch oedd yna. Tidwch? Gaf neu oedd i hwyb. Mi hyn tidwch gan. O wel, hors eich mi rwtyn marafel. A malordian ac ym sa fi beg ac ym sa fil ac ym. Ys a... Myddorgan ac ym. Ys hors eich mi cwtsgen ysyn cwyw an na Arrivruaich. Harom eisiau ceith blion ag ys grawafyn iddo ddorgan. Mae hwnna'n ciol yn ymwyd? Chwydda ciol. Ys rwtyn ni antach o fys cain ac ymhadd. Bydd brahad mahal fi a fiach yn ei oran i yw'n sych hwn. Siamar o ddech hwn eich mi, siamar o ddech rhaid mi. Siamar o ddech hwn eich mi. O'n i mwy efo na haid. Ys fiach ag rhaid mas am i ffwach. Ys rwtyn nhw siom. Hwyd y cap han am eich yn has. Ys, de haf ffain mas a fi y gian yn y bys yn barach. Fel am yn dod, y legad ddech chwydwch o chwrdd an y brir yn rwyd stoch hadl i stoch o brid mae i. Chachdi jyst yn rast mar a sgrifi yn asyn. Agus rwyd yn haid sy'n adda siwgyn. A mi yn y môr ni o, tidwch eisiau pla. Agus fawn cosach sias yn trad efo sio. Sfasyn dw le pent yn hwyd. Sgwnig yn agyn. Fasyn dod siachad eith pwst off y sbig. As y fel y big efo sio. Sgwyd sgyd yn aras, gyhoban. San i gymondoch big efo sio amach. Sgoi fiogl. Gonnach gael, European. Agus hyrachad gre missionary event. So os eisiau blina. Sgwyn i chi gwas yr omyn. So bi o am wyd mi am eisiau elan big ty mwy alab the eilaflu. Os eisiau gael. So ti the last stronghold as eisiau of the pure gospel. Sva i hen yw sy'n yn eich fi hawl yn China. Agus eisiau nyfr am i gysio yn eich tribeg as yn se. Bliod ni chi'n ystio eisiau. Fa mi smynio chylware, aws rwyd o hwdi ddeun.
agus sgriobh mi phairt yn y lwy'n ac yn hast. Sa'n ei fysedd cwlwaid yma? Anil. Chalawr. Had yn ysio go. Cwlwaid. Nes i, ymwch blion y deistio. Falaf a Leodhas. Falaf a Arribhruaich. Agus na ddigwaan yn ysio na Arribhruaich. Ataf gymhath rialit na che. Hynny. Wel, hanel mis ysmynnu. Han adia dyr iawn ysgan y dyn iawn. A tor gen y dyn i fawn, ydw am y siawn. Alstan varsen, stolen varsens, fjörgen hade falaf. Han är mycket gra, han gillar saker. Han har inte mycket ner i han nu. Well, ner i han i gång för alla mycket. Ach höling nach het noorden in de jaarlijk. Ja, ui as ze gaan. Ik net een jaar stokken weer gaan jullie zo. Ach Anna Shania Shahan. En dan heb je kast gakus Arribhruaich. Had de gak Arribhruaich. Die heb dat ja. Peace caller uit die bliadhna jaar en as ik goed me in de feedback in een feedback. Arrivruaich had hout. Ik zeg dat me vaak ach maar titel. Er is goed met peace caller. Kort ja. Dat is als je niet kan leren. Vertrouwen we hier. Wel, haar volgens ook taal op een geurtje in spreken, maar geen, met mij de wij, nada, nolai, als volgens de zullen. Als je daar soort voor in spreken zou nu, de kleine gaan die hagen van de echte ook al Arrivruaich. Dus, en we zo tijd voor haar thuis, dan weet je nog, zou je een komen er aan de zou nu morgen tijd. We gaan gewoon naar thuis een tripletje, dat we met houden zwischen de mooie stille razen. Er is ook geen enkele de wissing als het zie. Er is verschillende keuzes, gewoon niet in kaart, maken, zie stok, watcher. Er is ook geen enkele machine moet. We praten in het schapwijn. Election gaan een chiad. Zoals je gewoon is het dus kruip. En ga je je das, dat is een klein. Misschien is er goed dat hebben. Dat is van mij nee. Zeg, dat is een diemeskie al eigenlijk Uilleam aan de schön, maar je Arrivruaich dus uiteindelijk heb je daar een zonne gekomen in de show. Dus zodat we video's van je show, ik kom echt drie, gaan we nog.